Hello, beautiful people of Netherlands. Hallo, prachtige mensen uit Nederland. Why are we here? Why we came out in the cold weather to march for life? I am here because it's personal to me. One day I gave birth to the beautiful baby boy who happened to be born too early, only at 18 weeks. Waarom zijn we hier? Waarom zijn we hier in het koude weer naar buiten gekomen om voor het leven te marcheren? Ik ben hier omdat het persoonlijk voor mij is. Op een dag beviel ik van een prachtig jongetje die te vroeg geboren werd, pas met 18 weken. He was born alive, but he was too small to live. Nevertheless, he was my baby, beautifully formed. He was just born too early. My baby boy was my baby when he was 1 week, when he was 10 weeks, and when he was 18 weeks. He was my baby all the time, from the day he was conceived. He was just changing in size. He was growing in me. He was developing. Hij werd levend geboren, maar hij was te klein om te leven. Niettemin was hij mijn baby, prachtig gevormd. Hij was gewoon te vroeg geboren. Mijn zoontje was mijn baby toen hij 1 week oud was, toen hij 10 weken oud was, toen hij 18 weken oud was. Hij was de hele tijd mijn baby, vanaf de dag dat hij werd verwekt. Hij veranderde alleen in grootte. Hij groeide in mij. Hij ontwikkelde zich. He was not just a clot of blood. He was human being right from the beginning. Shouldn't life be cherished and celebrated? Is it possible to have peace in the womb if we don't have peace in the world? Het was niet alleen een bloedstolsel. Hij was vanaf het begin een mens. Moet het leven niet gekoesterd en gevierd worden? Is het mogelijk om vrede in de baarmoeder te hebben als we geen vrede op aarde hebben? Today there is a terrible war happening. The war in Ukraine, now the war in Israel and Gaza. Because of human cruelty and pride, innocent lives are taken away, just exterminated. Life has lost its value. The life that is a breath of God, the life that is God. The most precious gift given to humanity by Creator, we degraded to the very lowest. We value our land. We value our houses, our money that gives us security. But what is matter the most, we value the least. Wat vandaag aan het gaande is iets vreselijks. De oorlog in de Oekraïne, maar nu ook in Israël en Gaza. Vanwege de menselijke wreedheid en trots worden onschuldige levens weggenomen, gewoon uitgeroeid. Het leven heeft zijn waarde verloren. Het leven dat de adem van God is. Het leven dat God zelf is. Het kostbaarste geschenk dat de Schepper aan de mensheid heeft gegeven, wordt tot het laagste gedegradeerd. We waarderen ons land, onze huizen, ons geld en wat ons zekerheid geeft. Maar wat er het meest toe doet, waarderen wij het minst. I came from Ukraine, where thousands of innocent people lost their lives because Russian bombs and soldiers. During almost 2 years of this horrible war, Save a Life International had the biggest challenge in its history. When Russian bombs started falling on our cities, bringing death and destruction, our staff and volunteers in Ukraine were all affected by the war. Ik kom uit de Oekraïne, waar duizenden onschuldige mensen het leven lieten door Russische soldaten en bommen. Gedurende bijna 2 jaar van deze verschrikkelijke oorlog stond Save a Life International voor de grootste uitdaging in de geschiedenis. Toen de Russische bommen op deze steden begonnen te vallen, met dood en verderf tot gevolg, werden onze medewerkers en vrijwilligers in de Oekraïne er allemaal door getroffen. The first 2 months, all our lifecentra were converted in a refugee housing, and we were helping evacuate moms and their children from the dangerous area and bring them to safety.
I myself flew to Ukraine and joined my team in Ukraine, and we're transporting hundreds of refugees through Romanian border and helped them to find shelters. We focused on pregnant women who were most vulnerable, running away from bombings and leaving everything behind. De eerste 2 maanden werden onze levenscentra omgebouwd tot vluchtelingenwoningen en hielpen we onze moeders en kinderen uit deze gevaarlijke gebieden te evacueren en in veiligheid te brengen. Zelf sloot ik me aan bij een team in de Oekraïne. En we vervoerden honderden vluchtelingen over de Roemeense grens en hielpen hen aan onderdak. We concentreerden ons op zwangere vrouwen die het meest kwetsbaar waren, die wegliepen voor de bomaanslagen en alles achterlieten. Our client Tanya, young woman, she was 26 weeks pregnant and with 2 children. Her house was bombed by Russian bombs and she was trying to go to Ukraine, drive the car, and on a checkpoint, Russian soldiers stopped her, checking her documents. And they say, okay, we're going to play Russian roulette with you. You get in a car and if you drive away, we give you 50 seconds to get away and we're gonna start shooting. Pregnant Tanya jumps in the car, drives away with her children, and 50 seconds later, Russian soldiers start shooting in her car. They hit her car, but she managed away and she ended up in our life center. Dit is het verhaal van Tania. Ze was 26 weken zwanger en vluchtte met haar 2 kinderen van 13 en 16 jaar oud. Ze had niets meer achtergelaten door de Russische bombardementen. En ze vluchtten naar de grens. En de Russen bij de grens zeiden, je hebt 50 seconden om weg te gaan en daarna gaan wij Russian roulette met jou spelen. Na die 50 seconden begonnen ze te schieten, schoten haar auto, maar ze kon gelukkig ontsnappen en kwam bij de kliniek van Save for Life. Later in our center, Tanya gave life to a beautiful baby boy, and now her children is safe. En ze heeft een prachtig jongetje ontvangen en ze is veilig nu. There are many women like Tanya with many tragic stories who wouldn't be able to survive if not for our amazing staff and volunteer. They work days and nights to provide safety, comfort, and most important, to love those women. Er zijn veel vrouwen zoals Tania met deze tragische verhalen. Die zouden niet kunnen overleven zonder onze geweldige medewerkers en vrijwilligers. Ze werken dag en nacht voor deze vrouwen, voor veiligheid en comfort en vooral liefde. But there is another hidden war going on in Ukraine and Israel and here in this country of Netherlands, America and in Europe. The war against most precious possessions this earth ever had. Innocent lives of unborn children who don't have the voice, who can't hide in the bomb shelters, who can't run away from death that brought on them by the people who were supposed to protect them, to give them life, not to take their lives. What is our role? All of you today has a special calling to protect this gift of humanity. Maar er is nog een verborgen oorlog gaande in Oekraïne en Israël en ook in dit land en in Amerika. De oorlog tegen dit kostbaarste bezit op de aarde. Onschuldige levens van onschuldige kinderen. Die de stem niet hebben, die zich niet kunnen verstoppen in schuilkelders. Die niet weg kunnen rennen voor de dood die hen aangedaan wordt door mensen die hen moesten beschermen. Om hen het leven te geven en niet om het leven te nemen. En wat is onze rol? Jullie hebben vandaag allemaal een speciale roeping om dit geweldige geschenk van de mensheid te beschermen. Again, it is easy to blame women for abortion, make it their fault. But they are our sisters, mothers, our neighbors and our friends. They among us, and they in crisis and need our compassion. How do we prevent this war on children? Nogmaals, het is gemakkelijk om vrouwen de schuld te geven van abortus en het hun schuld te maken. Maar zij zijn onze zussen, moeders, buren en onze vrienden. Zij zijn onder ons en verkeren in een crisis en hebben ons medeleven nodig. Hoe kunnen we deze oorlog tegen deze kinderen voorkomen? Let's start to care more about their mothers. Let's offer them alternatives. Help them with our resources, our time and our love. I always say,
No woman should feel the need to go through with abortion only because there was no one around to help them. We believe in sanctity of life, women's dignity, and all of this wrapped in love. Laten we meer om deze moeders geven. Laten we alternatieven bieden. Ze helpen met onze middelen, onze tijd en onze liefde. Ik zeg altijd, geen enkele vrouw zou de behoefte moeten voelen om door te gaan met abortus, alleen maar omdat er niemand in de buurt was die haar hulp kon bieden. Laten we deze onzichtbare oorlog met liefde bestrijden. Let's fight this invisible war with God's love. Laten we deze onzichtbare oorlog bestrijden met Gods liefde. Thank you.